tatu, tatu. En je dij. Even zien. Hoeveel chantjes hast je? Tel eens. 1, 2, 3. Wat moet ik? Nou, mooi dikke toepen krijgen. Goeie, hè? Goeie, mooi. Een nije. Bij je vlag? Nee, daar je vlag. En wat geven we jou het Dwan. dwan? Die had een nij boek, hè? Ja. Hebben we nog nooit lezen, hè? Nee. Nee. En dit is wel een heel leuk boek, want je zet de verhaaltjes in. Maar bij elk verhaaltje zit ook een versje. En bij elk verhaaltje zit ik de activiteiten. Ja. Als dwangkist. Dus dit is een heel leuk boek voor thuis, maar het is ook zeker een heel leuk boek voor bij de pjutten of in groep 1 en 2. Echt een onrieder. Dus ik zou zeggen alle om dit boek. Voor alles is een versje. Echt heel leuke illustraties. En wij gaan eens even beginnen hoe dit eruit ziet. Nou, wat boek eten toch? Wat zien we hier alweer? Hey? Wat is dit? Een jonkje op haar? Fiets. Een jonkje op een fiets. Ja. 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 Rond. Schön, dit is wel leuk, want het boek mag heel draaien. Er zitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 verhaaltjes en versjes in. En je gaat door 4 chantjes. Grutterwurren, vleentuig en trein, beerke, het lanke op mijn tjemmerke, kunstjes, lekker fruit eten, mijn boeten, liekers die, opromje, tatu, en je dij. Zullen we gewoon bij het begin beginnen? Bij het begin. En dat is... Zit ik nogal je tips in, dus dat is wel heel mooi. Muziek, maar jonge band. De versie ben echt insong terug jonge band. Dat is wel echt heel schattig. We beginnen met 4 chantjes. Zullen we eerst het verhaaltje dan? Hoe 4 chantjes? Wat zie je? Wat is dit? Een kot. Een kot. 4 chantjes. Maar er zit er wel wat Engels. Die zit een beetje leuk, zo. Hoe zit er? Misschien stonken de channel wel wat, hé. Wat denkst u? Zwitserland. Dat denk ik. 4 chantjes wennen in een sok. 4 chantjes van 1 voet. Het wie o zo lekker smoek en warm. En alles lieke goed. De grutteteen zei, no. Wat wennet het je rom? Je maat er net meende dat ik nog deze zak uitkom. De oortjen zijn niet, als Grutte tegen wat zei. Want ja, dat gingen ze saleerd. Want op een simmerdij. De lietse teer heel zachtjes erop. Ik viel me net zo best. Want ik zit aan de andere kant en ik kom altijd last. Ik sjuch je niet, let me eruit. De zak is warm en dik. Het is een Zwitszak. Die stonkt de meesten. Dat vind ik. Zijn er maar een Zwitszak, hè? De grutte teen kwam wat omheen en zei de oren om. Wat vind je hem? Sjuch, nevens meer roept het je heel gewoon. Hij snuffelde wat onder de zak en zei, ik roek echt niet. Maar twadde teen zei, eerlijk zijn, dan roekst dat dan verkeerd. De oren tjen roepen doe, ach heken, dat is gek. Uw liedje tjentje had gelijk. Wie roek het nou ik? Vinger wat was dat? De grutte teen, die rookte niet. Maar nadat ze besloot, je wiebelen en kriebelen. Erop, die zak, die maakt uit. Nou, dan stond er. Ja, die zak met in de was, toch? In de wasmachine. Nou, en dan is het heel geil. Dan zit hier een QR-code. Die kan je hem scannen. Druk er maar op. En hoe heet het verhaal? Zeker dan hoe 4 chantjes. Zullen we eens even een harkje? Komt. Die zit hier dan weer, hoor. Moet ik hem even meisje. 5 kindjes koepen uit de zak. 5 kindjes in 1 keer. Maar hé, het binnen er geen 4. Er binnen volle meer. Maar hé, het binnen er geen 4. Er binnen volle meer. En de chantjes aan het tellen, zie je dat? Had ik een zak. Hoeveel chantjes zit er aan het tellen? Ik ben 5. Hoeveel chantjes binnen dat? Daarom
kroepen uit de zak, 5 centjes in 1 keer. Maar hey, het binnen de je 5, er binnen volle meer. Maar hey, het binnen de je 5, er binnen volle meer. En nog een vers. Er waren nog vestjes, zit ik nog wat opdrachtjes binnen. Draaien we het boek weer om. Dus zit hier activiteitstips. Tellen. Hebben de beer ook 5 centjes in de zak? Ja. Ja, ze hebben kom je eens even met die centjes. Even zien. Hoeveel centjes hast je? Tel eens. 1, 2, 3, 4, 5. 5 centjes! En die horen voort aan ik. Nou, maar beide voeten omheen. Hoor maar, we nooit met voeten op tafel, hè? Tel eens. 1, 2, 3, 4. En 4. Maar mama is zo. Ja, de nagelijke, dat wat. Oh, als die stond. Hé, vind dikke. Dan hast je ook zwitzakken, nou? Nee, gelukkig net. Nou, dan kan die wel weer om. Oh, moest ze zien, hè? Nee, kijk. Roep eens. Nee, toch? Nee. Dat was een jongen in de wask. Ben je zwitzakken gelukkig. Nou, en dan zit je nog bij praten over cijfers, het lief, klein. Hoe hieten de chances? Ga even. Dat is goed. Mem kan ook een veske. Dat is wel een Nederlands veske, maar dat die Beppe Klaas vroeg dit. Op bed, zei Duimelot. Eerst nog wat eten, zei Likkerpot. Waar moet ik dat halen, zei Lange Jaap. Die is lang, hè? Uit groentmoeders kastje, zei Ringeling. Dus de ringvinger. Dat zal ik verklappen, zei het kleine ding. Dwaan. Nou, ik nog iets wat dwank is bij de beer. Voert of handen drukken, meidje. Loek de handen voeten op een vel papier en kleur je ze mooi in. Oh, zullen we de handen op het papier tekenen? 4 vingertjes? Ik pak papier. Dus even zien. Hier van Ila en hier van Mem. Dan kan ik mem zien, dan steek je mem niet. Dat is eigenlijk wel een goed idee. Was toen dan eerst mintes dwaan? Ja. Shit, roze. Wat moet ik? Nou, mooi dikke toebekruid. De pink heb ik nog toch, zo? Nee, dat kan nog een vinger. 4, hè? 4 vingers. Ja, goed. Nou, ze hebben zo'n hoe van mij. Hij was. Oh, wat machtig. Wat een joekelhoorn. Maak je maar eens even sham. Nou, dit is? Ja. Mooi, hè? Dat komt dit te staan. Doen we eerst een beetje. Tel eens. 1. Ja. 2, 4. 4 vingertjes. Tada! Wat leuk, net. Nou, ik kan dus echt mijn verven als mijn stoepkriek op het plein. Deze! Wat een joekel was de vingers had mem. Zullen we nog een verhaaltje doen? Zullen we die doen? Nee, Boetentuin? Die kan we doen. Het is mijn Boetentuin. Ik ga maar eerst het verhaaltje lezen, hè. 2 jaskes hong in de gong. Een blauwe en een groen. Ze hingen het poer naar het zin. Want weet je wat ze dien? Ze klom bij het ruut omheen. Dat wie wel een beetje dreig. En dien een high five toen ze boppen wien. 2 leesjes stien op de grond. 4 reed met gele stippen. Grapjes. Die. Verkeerd om. Oh, zo. Ja. 4 reed met gele stippen. Het jaske dat boppen haar hong, wie High weet. five? En hong te drippen. Niks waar. Ze moest luisteren, wat doet ze? Ze sprong door naar een vooruit. Maken een salto, dat besluit. Het wie een prachtgezicht. 2 leesjes aan het heppen. De deur zwaait iepen, het is Safir. Alle jaskes leidt je blier. De leesjes hippen wat ze kennen. Nou, maar is een boetenta. En de zonbak roept, hoera, boetenskind te zinnen. Zit vestkeeren? Maar we weer scannen. Maar stoel even met hem helpen? Ja, tje. Druk hem op het gele. En dit heet grut naar boeten, hè? Dat is die. Druk die maar op. Goed nijlest. Tje, wat is die zin? Het begint te wiebeljen.
Het begint te kriebelen. Die kon gewoon net zitten doen. Oh la la. Het begint te hobbelen. Het begint te bobbelen. Die jasje en die leesjes doen wij boeten taal. Kom maar Jaske, kom maar Jaske. Kom Maar gauw bij mij. Ik ken net naar boetentaal. net naar boeten zonder dij. Kom maar Leeske, Leeske. kom maar Leeske. Leeske zo. Kom maar gauw bij mij. Ik ken net naar boetentaal. Zonder dij. De jaskes en de... Leeskes. En wat voor leeskes ben dit? Wat voor kleur had die? Stukjes. Riet met stipjes. En wat voor kleur had die jas? Blauw en Green. groen. Ja? Zo met vest als je hem naar boeten zillen. Allebei zitten. Of kist ik wiebelen op een stoel? Je zit bij wiebelen. Jullie haal je voet. 20. Wiebelen op een stoel. Kist ik wiebelen. En kriebelen. En hobbelen. En bobbelen. En dan het tweede couplet. Elsen in stringen en de jasjes en de leersnoor. En dan is het tijd om naar boeten te gaan. En kist erop praten. Zullen we het vestje dan? Wat snap je het vestje dan? Dat wordt ja snakken. Neem even dit lezen. Wat zit je? Praten, oor in de hoes en boeten door. Klingen ontwaan. En we hebben maar weer de jas aan haar boeten. Wat was? God! Wat is het? En wat mij de leerske zo aan van boeten. Spelen! Springen in de modder en in de wettenplassen, hè? Ja, dat kan net met schoon, toch? Nee. Nee. Hij kan een keer die. Ja. Waar moest dat toen eens Kim uitzien? Maar ze ben nog steeds vies. Maar welke schoon is het die? Maar daarna je schoon? Wat verdikken, dat maakt mij die helemaal in. Maar Nou, en wat kist dwaan? Wat zit hier? Meidje een bingo kaart. Maar dingetjes die spoeten kist. Een bladje, een stintje, een blomke, een wierm. Een mier. Meidje met dubbelzidig plakbaan op de kaart. Dan kunnen de ben ik mooie liedse skatten meenemen. Oh, dat is wel een heel leuk idee. Zullen we dat een keer doen? Een bingo kaart meidje. En dan moeten alle dingen op zitje. En dan wat in de schoen hadden maar wat. Kruisjes zetten. Dat is toch leuk? Doe de hampjes maar. Kom maar mijn hampjes plaatsen. We gaan nog een festje oké? Nou jongens, ja, we gaan nou 2 verhaaltjes uit dit prachtige boek doen. Nou, zou je hem zeggen, het is echt een mooi te wurg. De verhaaltjes binnen prachtig, de festjes zijn echt superleuk. En er zit dus ook nog een leuke activiteit mee. Dus echt een onrieder van de pjutten plakken, voor groep in je 2, maar ook zeker voor thuis. Dus ik zou zeggen, hel je dit boek. Van nou zou ik zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill te downloaden van je tablet of telefoon. en happy! En happy! Zeg maar op mijn vlog. Hey!